Waar is dat meneer? Op een tractor. We gaan het hebben voor bij u in de tent spelen. Wij moeten toch weer aan op spelen. Oh, zwaaien. Anders moet je gaan naar Pipping. Wat doet je voor een derde spelen? Zwaai maar. Zwaai maar verder. Ja, zeg maar. Nou, hadden. Wat zijn de roeren? Aardappelautomaat. Zet hem om. Wat? Ja, dat was een beetje leuk. Oh, lekker goed vooruit die man. Wat was dat? Ik word in een donkere wereld niet nog niet. Hier. Mijn Renault in mijn kerk. Kom maar terug. De rest kan wel niet meer. Oh ja? Nee, dat is gewoon een Wat was dat allemaal, meneer? Alsof je de kabinet al wil, half rond. Die doet ze dicht, hè? Bosjes dicht. Maar die is niet goed, die is kapot. Nee, elk boertje maar één best. Wat is dat? Ja, jij is wel bij. Zij doet denk niet mee, Filip. Niet zo lang en donker. Nee, dat is mooi, hè? Is dat iets mooi? Schön, hè? Oh, dat is geen probleem. Dat was goed, hè? Ja, knap. Magnifiek. Kijk, dat is het. Kijk eens schoon, kijk eens hier. Wat zei hij, een biestje? Nee. Nou, maar dan moet hij dus altijd lustig zijn. Maar dat zal een ander iets zijn. Dat moet. Oh, Pira, hoe is het? Ja, wat dit? Hier moet je gewoon langs. Nou, we gaan net een middag. Zal je dat op de koers brengen? Mooi. Wat daar
De bunnies, schat. Dat is nou. Ja, die bunnies. Heel mooi. Knap, mooi. Nou, vroeger was dat allemaal niet mooi, maar nu met die LED. Ja, dat was toen uitvinding, hè, die LED-verlichting. Oh, dat zijn de grote. Ik heb er één ding die er overkomt. Hallo. Ja. Kijk, dat is gewoon een tracteur, niet? Dat is mooi frieken. Maar een video, hoor. Dat is echt schoenen. Dat zet hij wel een beetje vol. Hij laat er ook wel een beetje vol te kijken. Ja, dat is echt schoenen. Ja, staat wel. Ik weet niet, dat buiten staan, hè. Ja, Wat dat zo moet verlenen? ja, leuk. Met die ledverlichting kun je toch veel doen natuurlijk. Met die ledverlichting, dat is daar veel kunnen mee doen, hè. Dat is zo Ja, maar als je dat dan benoemd worden, die prijs niet, maar dat is 12 volt, hè. Ja, ja. Die prijs is 12 volt, dat kan ook zeggen, lang met tracteur zitten met mij thuis. Dat 12 volt, dan moet je een transporteur steken, hè. Ja, ja, Anders kun je dat niet ja. uit, hè. Ja, ja, ja. Je kunt daar geen tracteur belegd hebben. Ja, ja, ja. Allah, zie, kijk. Wat dan nog? 8 minuten en een half. 7 meter. Ik heb de rij bij. 7 meter.